Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Yes, welkom bij een New adventure from new adventure from the Maastrichtse Kerken. Yes? English? Of course, yes, English. English, When you go sit on the terrace, you have to speak English nowadays. Ja, nowadays, then you have to speak English. Maar speak we gaan het English. gewoon in Maastricht. Oh, toch? zeker, ja. We gaan het hebben over de toeristen in Maastricht. In de Schoenstad. Toeristen in Maastricht. Terroristen zien er niet in Maastricht. Ja, afkloppen. Ja. Toeristen. Het stuk van de toeristen, vooral als het lekker weer is. En zoals je de Kennedy en de Noorderbrug vol met Pruisen en België stromen. Met gele, of met rode en witte platen. Goed, zo ja. Wit met rood. Wit-rood is Belgisch Ja, klopt. en wit-zwart. Ja, is, nee. Ja, je moet het misschien zo goed liggen. Nee, dat klopt inderdaad. Maar het is inderdaad, op de terrassen is er toch natuurlijk steeds meer personeel, Mhm. wat Engels spreekt. Maar het is meestal niet de toerist. Nee, maar die komen hier wel, omdat ze gestudent hebben. Hè? Ja, oké. Dus ja, is het dan toch een beetje toerist, toch? Maar ja. Students. Nee. Is toch odder. Maar ik ken er vandaag even Alle cookie. Nee, maar ja, toeristen, het stikt daarvan, hè. En is het een vloek of een zegen? voor ons? Ik moet altijd lachen met die toeristen als ze dan die lui met die uurtjes in. En we hebben zo'n ganse zwaar zo erachter. Zo'n vleksje. En dan doen Ja, vertellen ja, is, ja. when you look on the left, you don't see anything right. Minkeleers. Veel wouden we toen met Kingsters over een prank doen. We over gaan loeren wat voor vleksjes of zo dat die hadden. En dezelfde kop. En dan in die drukte in die grote staat zo'n vleksje mocht doen. En dan zo de ganse bubs metnemen zo. Tot zeg maar de gids gewoon recht doorgaat. En veel gewoon die ganse ding metnemen zo. Ja, Dat is wel een leuk idee. Ja, Maar toch? niets gedaan. Ja. Ik wil sowieso nog een keer gaan doen. Gewoon. Wat zal Ja, we hebben toch vanavond foto van begost hebben we dat gaat gezag. Ja, zeker. Maar gewoon ook wat hij al opgenomen heeft. Of moet zo'n plan springen of zo. Is dat zo'n ding van... Als je maar niet herkenbaar... Ja, Als je maar niet herkent, doe het. Dat lijkt dat niet meer. Hè? Ja. Is weg. Hè? Doe het. Oh, doe het. Doe het. Oké. Nou ja, dus dat wou we doen. En voor hebben we een keer een plan gehad om het zonnetreintje af te koppelen. En aan een andere auto te hangen. Tot zo'n ganse busgijzels. Maar dat wat risico had hij goed tot ze... Echt? Ja, ik dacht, het is wel grappig. Nu we gewoon zo'n ganse bubschoen met. En dan zelf een auto neerzetten en achter de auto metnemen. Ja, Ja. afkoppelen. Maar ik denk, misschien is het een idee. Ja, en dan gewoon hup, naar Dalen rijden. Gewoon Vroenhoven in. En tot al die lui. En Want met dan mama zitten we even stoppen niks. Maar ze kunnen wel alles zien. We nemen nog met naar Turkije. Wat onder tongeren. En dan uitstappen en dan gewoon wegrijden. En dan weer afkoppelen. Nee, ik denk dat voor toeristen van Maastricht een zegen is. Ja? Want Maastricht is dan wel, wie van Dick zou zeggen, een stad. Maar met puur en alleen Maastricht te neren, is het allemaal gewoon een dorp. Ja. Want alle horeca, alle hoteltjes en noem maar op, ja, de horeca natuurlijk, die lopen toch gewoon op de toeristen. Ja, zeker. Zeker. En vooral als je een rieu is, zit een zuus wie, misschien wel gaan Zuid-Limburg, de hotels gewoon bomvol uit zitten, dan heet de horeca gewoon echt alleen maar Maar ik denk van ook de oprecht dat toeristen. Vera... Kijk, als we nog eens toeristen... Ik denk dat Vera gewoon ineens alles gezien hebben. Ik denk Even dat het stomme chic is om zaak. gewoon met zo'n gids met te gaan. De kunnen ze op plekken, moesten normaal niet kunnen. Nee. Maar, of de zuus dingen was ze normaal niet zuus. Nee. Nee, maar dat ook. Moest je Wat goed ze- straal voorbij lopen, want de loopt er wekelijks. Nee, maar ook gewoon toch die kleine struitjes achterdoor. Als ze naar de stad fietsen altijd dezelfde route. Ja, of er loopt precies. altijd dezelfde winkels in. Maar gewoon een beetje zo achter de dingen door. Ik denk dat is verder dan helemaal gezien hebben. Als je gewoon in de korte omgeving kijkt. Zij moesten we kunnen slapen, fietsen. Ik denk dat er nog genoeg te zien is. Maar ga eens bij de stadsmoer. En Ja. dan is zo die week zeg maar in. Ja. Ja, en Ah, nee. zeg maar binnen de stadsmuur, hè. Zo helemaal achterdoor. Ja. Is er niets geweest eigenlijk. Nee, en nu is het dingen weer. De De oude oever. Bibelstadstuk, dat bedoel je. Ja. Ja. En nu is de oever is weer opnieuw geopend. Ja. Hè, daar wat die oever Zie je wat was. hij doet. Maar dat is lang touw geweest. Ja, hè? ja, Maar bizar. Ik kan me nog herinneren dat er een stuk wel afgevallen. En- Dus de 5 al teruggelag. Ja, precies. Dus Dat was dit weekend in het zwemmen, hè. Ja? Ja, moest toch gewoon aan denken dat ze in de 5 kubbels in het zwemmen. Nee, Dan kunnen ze met de giefse liggen, straks goed te kunnen. Ja, Ja, maar ze hebben dat nu gevuld. Ja, nee, maar wat denkst je? dan is ze leeg. Ja. Ja, maar er ligt nu al geen fietsen meer op de boy. Hoeveel hebben er al in gezeten? Ja. Gezeikt, maar nu niet meer. gekotst. Dat is maar dat nu. ja, maar dan nog maar van. Zou ze uit de Maas gehaald hebben?
Ja. We kunnen er water vandaan. Nee, dat is een vraag. Niks met Ummakis. Ja. Tot ze ergens aangebeld hebben. Ja, vanaf de fiets. Maar even de tuinslang insteken. Ja, Nee, maar al die fietsen waren wel de route en zo. Hè. Dat, Ja, maar dan nog. 6 links in de 5 Cup. Links gaan eens even bij de 5 Cup. Links gaan eens even lekker zwemmen. Hey. Dat is echt dat iemand opkomt. Dan kent geen Maastricht in zien geweest. Dat waren het toerist. Ja. De dag, dat is het. Maar was er al langs gegaan of het? Hij zag het, ja. Wie is daar? Hij zag het, hè. Zit daar. Hij Begint zag daar een het. beetje Engels te Dat spreken. is gedaan, hè. Maar de Vies Cup- Hij weet al 7 kilometer gezwommen. Was zich toch? Mhm. Ja. Ik vind toeristen en altijd op diezelfde punt tot ze zich vergissen en nee door. Dat verkeer vind ik dan wel vreselijk. Ik heb er niets last van. Als ik dan van de Geusel boem een kantoor zet naar Dalofmat, dat is gewoon vreselijk. Zo'n 1 mei is gewoon zo ontzettend kut om over die brug te komen. Maar dat is in iedere stad. Goedere stad. Toeristische stad. Ja, dat snap ik. Ik denk, als Maastricht, als er geen toeristen in Maastricht waren... Nee, oké, dat kan ze niet zeggen van, dat er geen toeristen. Dat Wie is wil zeker toeristen zo. komen jaarlijks naar Maastricht? Weet niet. ChatGPT. Had een telefoon liggen, ja. ChatGPT. GPT. ChatGPT. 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 Ik denk een 400.000. En meer. Ja? Nee, kijk. Meer? Meer, ja, meer. Ik dacht al aan 2 miljoen of zo. Die komen al wekelijks in de mediamarkt, hè. Ah. Ik dacht 2 miljoen. Dat is een Minimaal. 4,5 miljoen bezoeken. Nou, Dus, hè. zag je er toch niet zoiets vanaf, hè? Veer. Maar ze nog, als je allemaal gewoon aan 400.000 5 cent zou inleggen voor MVV. Of een euro. Ja. Gewoon, dat ze gewoon, als ze de stad inkomen, goed. Ah, even Maar dan Ze even- gaan ze nu dus ook in Barcelona doen, hè. In Venetië is dat al. Dan moesten ze dus gewoon Wat betalen. in de straat bij dingen. We zijn iets gegeven. Venetië. Venetië, ja. Nee, maar Ze in betalen Venetië, van hè, Iske. dat is echt serieus. Dan moesten ze een keertje kopen. Ze komt het centrum niet in. En in Barcelona gaan ze nu volgens mij de toeristenbelasting flink omhoeg gooien. Ze daar eigenlijk, ja, ik vind het bullshit. Eigenlijk moesten ze dan niet naar Barcelona gaan, maar lekker naar Valencia. En dan gewoon niemand naar Barcelona mee laten gaan. Ja, maar dat gaat er niet gebeuren. Ja, maar wieso moest dan naar Barcelona? Ja, Dus maar dat- zie je wel dat dus de lokaal dingen daar een extra boost geven? Ja, maar dat boost niks om lui weg te houden. Nee, maar niet voor lui weg te houden. Nee. Maar wat gaan ze met de cent doen dan? Ja, dat zou ook moeten de gemeente zien, hè. Kunnen ze, weet het, milieuzones financieren en al deze weg. Ja, Al bij rotzooi. Ja. Daar moet een nieuwe auto kopen. Ja. Ja, die hebben ze toch een elektrische doen? Dat is toch fijn? Niet? Die had ik er al. Ja, ja. Had al een dus hybride. Wat dat betreft heeft veel veranderd, hè. Al een hybride. Ja. Ja. Die gaat toch? Nee, ik heb geen hybride. Nee? Nee. Uit die hybride wel. Ik begin er niet aan. Nee, die? Nee, laat maar. Nee, flauwekul. Nee. Helemaal van het weer gedaan. Ja, toeristen, jongens. Dat waren het dan. Dat is niet. Nee, maar ja, echt toeristisch in Maastricht. Goh, als je nu denkt van... Nee, maar weet je, ik vind het laatste Fietsenrecht. toeristisch. Dit kan toch eens even lopen Toeristisch, ja, ik ga eens kijken wat erop zit. Het is volgens mij gewoon door een toerist geschreven, zijn ik. Welke Nee, dit kun je gewoon niet hoe zien. welke toerist in Maastricht het meest irritant? Zet goed daar, Loer. In Maastricht. Ja. Ja. Is in Maastricht. Oh, sorry. Welke toerist is in Maastricht het meest irritant? Ik wil namen. Schenkske. Ja, Geen chef. skin in Chef alles. is vreselijk. Chef heeft ze lopen. Inderdaad, als chef wil ik bij de Chef de rest chef wil liggen. bij Frietje Reits. En die pakt de laatste Frietje Geitschijk, dat hebben we al niet meer gehad. jaren niet meer. Echt. Goed dat ze gewoon een ganse klauwen vol hebben met Ja. size. Tot Dat ze ze echt zo in die onder in tuin die moest tuut, die- zo- Die zo- duurt en dan Dat ze echt gewoon zo... Ja. Wie de weet het? Wie de zwaan? Ja, Dat liggen een paar deuren weer, hè. dat is aan, ja. Ja, Nee, wat is de meest irritante toerisme Maastricht? ik vind toch de Belgen. Ja? Die lopen zo bleu door die stad. Hebben de Belgen nu weer gedaan. Ja. Ik denk toch de Leuke Precies. Parkstad. De Parkstad. Als Leuke Parkstad in Maastricht komen. Beetje rijdt. Ja, ik vind vooral die lui wat met zijn tour met gewoon. Vind ik toch graag. Ja, god, ik ben dus... Met zo'n Segway. Dat is gênant. ja. Met zo'n ding door de stad te knarren. Maar ik vind als toeristen in zo'n treintje gaan zitten, vind ik nog... Als ik in een city tour, hè. Ja. Ik heb dat in Miami veel ook gedaan. Ik ga zo'n bus en ik rijd ze door de stad. Ja, maar Miami, hallo. Is Nee, gewoon maar zes dat is toch Maastricht, ook gewoon hoor. toerist?
Nou ja, zit sowieso een bleut in zijn ding. Ik heb dat film dan nog in Mallorca gehad. En Zo'n- een zo'n- ding in zo'n Londen zat boulevard er ook, trein. hè. Ja, dat weet ik allemaal mee, ja. Er zijn zelfs Ja. busjes, hè. Dat is juist zo, dat het de toerist is, hè. Ja, Die rij jij ook rond. de toerist. Die kan moet best, ja. Nee, maar ja, ik weet niet. Ik vind dat toch apart. Maar het is inderdaad, wat zoveel zien ook gewoon op SOS Anders zien. Die lopen Ja. vooral van de kathedraal. Weet je wat ik hè. ook vreemd Marvin vind? is de man niet zo van de foto's, maar als ze op vakantie is, deed Dan dat wel. wel. Dan deed dat wel. Het zat ik ook vreemd vind. De lui die dan hij zo met de rugzak op in de boek en zo gaan lopen. Op een boer. Ja, zo echt zo helemaal... Contragewicht. Ja, nee, ja. Oh, ja, jullie- ik heb het een jullie keer zijn een gehad kangaroo. met carnaval op de Vriethof. Tot ik het in de gaten had op mijn genen met een telefoon op mijn testband rollen. Dus je kind op zich zie ik best begrepen als je vreemd is in een stad. Ja, maar wie Het is zo, druk. dat is er niet tot nu ze- door. tot ze in een tas... Oh ja, ik kan het me En indenken dat dat is ze dan doen. in Amsterdam bijvoorbeeld. Nee, tuurlijk niet. Nee, ik ga niet met mijn tas met een boek lopen. Ja. Nee. En En dan dan wel springt ze achteruit. zo iets. Ja. Ja. Maar ik loop dan achteruit. hè. Dan ik de tas met een boer en dan En loop dan ik kom je soms achteruit. zo op zo. Ja. En dan liep je alsof er zoveel over gewoon... Ja, maar dat vind ik zo'n rare streek. Ja, maar ja, die is dat zien natuurlijk bekend, hè. En, maar ik zou dat nooit doen, ochtend in een andere stad met de tas met een boek lopen. Nee. Wat met een kind? Loop ik niet meer op de boek. Nee, ja, weet niet. Dat is een vraag. Heb je dat wel gedaan? In zo'n zak? Ja, ja. Dat hebben we niets gedaan. De raakstrijk. Dat was op een gegeven moment de enige manier nog om met mijn slaap te krijgen. Want dat is het zo gaat. We hebben sleeperij op. Ja. Boek. Nee. Ja, op zijn boek. Oh nee, dat ging niet. Oh. Studenten/Hollanders verpesten de sfeer in Maastricht. Maar dan gaat het niet meer voor toeristen. Jawel, een Hollander. Oh, een wel Hollander een in toerist Tirol. Maar verpesten studenten de sfeer in de stad. Ik denk ook tot een bepaalde weekje, tot dat wel meer last is van studenten. Een lummel wonen veel studenten. Bun. 0. Gelukkig. Maar, Maar die- eh, wat zit ze in, maar in niet de op zaal? binnenstad, Zit ze niet meer op Sjaal. maar in de binnenstad wonen ook studenten. En ik kan me indenken, als die s'nachts, als die kroegen togen om te mij allemaal Ja, om tot 4 tegen de uur. deur staan te cheaten. Ja, of tot ze daar met z'n Stoel nog. hè. ja, maar tot ze dan met 20 man naar huis lopen en nog zien in het lachen gieren Schreeuwen. brullen. Ja, ik kan niet denken dat lui dat vervelend vinden. Maar ik denk ook oprecht gezonde studenten tot de stad veel minder beweging heeft als dat ze daar niet zouden zien. Wordt het te druk in Maastricht? Maar ja, laten we eerlijk zien, qua ondernemers is het niet zo druk in Maastricht, toch? Voor de ondernemers. Veel ondernemers, ja. Dat kan niet, nou. Ik denk dat ze allemaal blij zien dat dat meer is. Ja, ik ben sowieso normaal. niet zo van dat klagen als lui altijd Nee, zitten te nee, zouwen over wat maar allemaal niet goed is. Dat is en, beroepszouden. maar dit. Snap ze dat? Ik ken dat goed heel slecht hebben. Ik weet niet wieso, maar... Als de zon te fel schijnt, dan Ze zouden ze... En als het regent, dan moet de zon schijnen. Maar, Ja, maar gewoon, wat mij vooral irriteert is van... Er wordt van alles in de stad georganiseerd. Maar wat er ook georganiseerd wordt, er zijn altijd lui die vinden... Of het is de deur, En het of zie het is te vroeg gedaan, altijd of de- het is dit, of de muziek is, of... Maar Ja, Bertha. het zijn altijd dezelfde. Altijd. Ja. Dezelfde 140 lui. Ongelukkige. Dezelfde ongelukkige. Dat is al ongelukkig. Ja, maar ja, ik snap- en dat zijn nog niet zo lui die gewoon dan eens aan toe. Nee. En dan zeggen dan, het was echt kut gisteren. Toen is er gaan niet geweest zien. Ah, langs de En dan ganse kut is dagen met in een de D nest. dan, hè? Ja. Oh no. Dat Wat? was een Het wordt kut met een D. Hoezo? Ja, kut. Ja, dat is slecht. Oh ja. Ja, snap, dat bedoel ik. Dus klagen, zouwelen, punten, comma's op plekken moesten ze nooit gezien hebben. Ja. Dat bedoel ik een beetje. beter Sinds weten. opbouwen die wat we helemaal niet kennen. Wie? Sinds opbouwen wat we gaan Ja. niet kennen. Nee, maar dat Aan die klagen Geen dan punten. Ja, maar dat is ook bij KW, hè? Maar ja, dat wil ik dik soms reageren. Die foto, geen punt bij KW. Ja. Het bleef wel leuk ook. Ja. Ik weet niet of de lui die weten, hè? Maar gaan we ons nou WWKW NL? Ik vind hem echt heel slecht. Ja. Die snapt ze hem niet. Ja, punt. NL. Ja, en WWW. Ja. WWW, ja. Ja, maar dat is ook bij MWV's te zingen. MW. MWW. Probeer ik maar een stukje die V te Dat lukt niet spreken. in dat Probeer maar, dat kopstukje. gaat Nee, niet, lukt hè? Nee. MWW. MWW, ja. En WWW. MWW. Ja, jongens, ja, toeristen. Ah, nee, maar is dat- dat dan. ik denk echt oprecht dat Maastricht de toeristen gewoon keihard nodig heeft. Voor de middenstand en voor de horeca. Dus ja, voor mij maken dat is nog 1 miljoen meer komen hier. 1 miljoen. Maar dat is het ook. De wedstrijd verwoenen in Maastricht en daar huurt... Dat is gewoon, ja... Dat is wat ze net zegt. Als ze nou die andere goed is tegen zit, dat toch Dan al? zeggen veel gewoon altijd zeng aan de gang. Precies. Of daarna tegenaan. Ja, dat vond ik het minder leuk. Ja, ik vond vooral die accordeon klonk.
Oh, dat is zo. Nee. God. Last van zijn rug. Teken zit er wel Is dat op. alweer... Ja. um, Ja, het is al ging Is dat wel snel, hè? um? Deze Ja. aflevering ging snel. Wordt totaal geen worsteling om mee doorheen te komen. Nee. Maar voor mij vullen ze dan nog niet Kijk eens gewoon op die klok of dat klopt. Dus dat is dan niet Nou, wacht even. 14 minuten en 47 seconden. Nee, Nee, jongens. maar- Daar ben ik een mannetje van een tiet, hè. Ja. Oké. Nee, dat was jongens, toeristen. Ja. En suggesties voor onderwerpen, drop ze in de comment. Vinden we ook leuk. Of DM's of wat hebben we allemaal. Toch? Kies Marvin op privé checken, dat is wel prima. DJ Marvel Entertainment. info@djmalen.nl. Kan alles wat ook een mail. Ook aanvragen voor boekings, gewoon doen. Voor DJ Michel, gewoon kennen. Even Kino Media. Info Ik Kino kan wel Media. uitdraaien, maar ik het gewoon... Ik check het dan door naar hun tweet. Ja, en de factuur maken voor ook gewoon. Ja. Doei. Doei. Hoi.